Drie inbrekers zijn op de vlucht voor de politie. Eerder op de dag sloegen ze hun slag in uit Geest. En ze rijden via Utrecht richting het zuiden. De verkeerspolitie wacht ze op. We hebben sector C, ze zijn bijna bij afrit aangestaan. Daar gaat hij. Een agent op een motor zit de auto op de hielen. De mannen hebben de verlichting van hun voertuig uitgezet. Hierdoor zijn ze moeilijk te zien. Ze proberen van alles om uit handen van de politie te blijven. Hier rijden ze bijvoorbeeld de afrit richting Vianen op. Afrit Vianen. In Vianen. We rijden nu Vianen in. Het kruispunt tegen de rechtdoor. Ja, juist. Voor de gaat nu Vianen. Bij het kruispunt rechtdoor. Maar het blijkt een afleidingsmanoeuvre. De auto schiet de A2 weer op. De agenten bespreken via de portofoon hoe ze de inbrekers tot stoppen kunnen dwingen. Ik stel voor dat wij iets van een inbrekactie gaan proberen, maar de snelheid is niet meer hoog. Ja, vind ik correct. Ik denk dat het enige wat er op dit moment geen optie is. De operationele coördinator besluit dat de agenten een inboxprocedure gaan starten. Dat is een lastige manoeuvre waarbij de politie de auto van de verdachte in probeert te sluiten. De auto kan geen kant op en uiteindelijk brengt de politie zo het voertuig tot stilstand. 110.10, we proberen hem tegen de kust op te rijden.